De nieuwe Nederlandse Ries waar tonsdje officieel presenteren. Om mensen in de kunde komen te letten met het nieuwe gewaaks, waar er een speciaal diner organiseren in Holwert. En dat gewas is naakte haver of in het Fries bleerte jouwer. De bedoeling is dat wij dit in 5 hectare inzetten en dat in augustus, september eigenlijk oogsten kunnen. En naakte haver is altijd meer onbelangrijk de nieuwe Nederlandse Ries. Creatief chef-kok Jouke Piet Drijfhout van de Slotplaats gie on de gong met de nekkende jouwer en daar blijkt een heel soort mogelijk. Er is bloemkesformatie, er is het gebruik als tarwe, er is het poppen als popcorn. Er is er best vol mooi. Er is de ijsmaatje, drankjes. We hebben er ook een heel mooi drankje van maken. Een soort Japanse thee zetten we ervan. Maar verven uit Argentinië, dus er is er heel veel dingen mooi. En het mooie van jouwer is eigenlijk dat het zoen is voor de boeien en zoen is voor de mensen. Dus een win-win situatie. Zo'n 100 mensen kwamen een verskaat ongerjochten in verschillende gongen proeven. Van der Bos is het nieuwe gewaaks een wichtig punt. Het tempo waarin Dworsenborkje nog dworsemer mat is nevens de initiatiefnemer zo hoog dat het ek een soort extra yield kost. Ik probeer met deze naakte haver eigenlijk een extra poort onder het bedrijf te krijgen om dit op deze manier echt vol te houden. Dus van een rustgewas, een saldogewas maatje en daarmee een plus in het bedrijf krijgen, zodat wij ook op die duurzame manier produceren blijven kunnen. Want ons gaat dat eerst een keer mis.